1, 2 en 3. Dat zijn 3 dingen die meestal gaan lukken. Of niet lukken. Hier ga ik maar ook in dekking blijven. Hier ga ik hem dus die sweep doen. En hier 14. Ja? Dus tegelijkertijd. En dan weer. Oké, langzaam. Ja, de bedoeling van die, dat zijn 18 basisoefeningen van wat die dame die ontwikkeld heeft in Songsan. Dat geweest dan ook in die 9 jaar meditatie. Een van die vinden terug in de Shaolin Kung verhaal. Die beelden, ja, ook die houding, die zijn het heel uit. Ja. Dus het idee, ja, weer hier, ja, hier, ja. Hier, ik heb dat gezegd, ik heb dit genoemd, je moet naar buiten, maar dan kun je altijd naar buiten gaan, ja, weg. Behalve die bepaalde houding, ja. Hier, ja, het is het moment dat het moet gebeuren, ja. Ja, hier. Onder controle, weer bam. Oké, ga even lang.